Nee, maar dat kind hebben we toch wel. Ik kan maar op 4. Nee, dat is goed. Bekijk. Gas. I know. Dus geef ik aan. Daarom afgeleden in de ster stond ik op in dezelfde lijn gezeten. Ik kom van Mars, zij van Venus. Er een dolmen. Bang! Hey jongens! Ja! Je mag je niet pakken. Oké, spelleiders, einde van ronde 6. We nemen weer even pauze om wat te drinken, even bij te komen. En met een minuut of 10 gaan we straks de laatste 2 speelrondes spelen. Een beetje bedenkt van mij. Met de boord, hè? Met de stoppen. Ja. Oh, goed gebeurd toch? Verdelen jongens, verdelen. Maar, goed jongen. Goeie punt. Ja,
ik heb hier één groep die stak er bovenuit met Niek en Rick en Jan. Dat zijn de winnaars. Dan doen we het zo. De winnaars die krijgen van ons een mooi t-shirt met het logo van ons bedrijfje erop. Ja, ik probeer een goede maat uit. Ik ga toch regelen dat ze weg.